Hoi Viva-volgers, ik ben Amber en de komende 2 weken ga ik jullie meenemen op mijn avontuur in Nashville. Ik ga daar namelijk deelnemen aan een songwriting retreat van Judy Stakey. En dat is degene die ook onder andere Katy Perry heeft gementord en gesigned aan het begin van haar carrière. Super spannend dus. Maar hoe ben ik hier beland? Ik heb eigenlijk vanaf jongs af aan altijd al heel veel met muziek gehad. Ik heb altijd heel veel muziek geluisterd en gemaakt en dat was eigenlijk mijn enige uitlaatklep toen. En toen ik om 18e verhuisde naar Amsterdam, eindelijk, ben ik begonnen met optreden, langzamerhand. En langzamerhand omdat ik zo goed als flauw viel vlak voor mijn eerste optreden. Ik dacht, dit doe ik nooit meer, ik ga liever dood omdat ik dit nog een keer doe. Ik heb het nog een keer gedaan, ben niet dood gegaan, heb het nog wel best wel vaak gedaan. Do one thing each day that scares you was een beetje het motto geworden. En ik heb best wel hele mooie optredens mogen meemaken, ondanks alle nervositeit. Ik heb bij Paradiso mogen spelen, bij Sugar Factory, bij het Patronaat dit jaar ook nog, wat super vet was. En bij 3FM, ook allemaal super eng. Maar eigenlijk heb ik altijd maar één droom gehad. En dat is naar de one and only Music City, zoals Nashville ook wel bekend staat. En dat heb ik dus gedaan. Toen ik begin dit jaar mijn master gezondheidsrecht afrondde, dacht ik pak al mijn spaargeld. En ik vertrek in eentje naar Nashville. Ik ben er 3 weken geweest. Ik had 0 plannen en torenhoge verwachtingen. Maar wat bleek, elke dag was veel beter dan die ervoor. En ik heb onwijs veel inspirerende mensen ontmoet. Ik heb een waanzinnig mooie gitaar gekocht. En als kerst op de taart mocht ik spelen bij de Bluebird Café, wat echt... Nou ja, daar zijn al mijn idolen zo ongeveer begonnen. Dus dat was wel, ja, dat was waanzinnig, waanzinnig vet eigenlijk. En ik zat dus ook met tranen in mijn ogen terug naar Amsterdam in het vliegtuig. En ik wist ook op dat moment van, oké, ik ga zo snel mogelijk weer terug. Ik vind wel een reden waarom ik weer terug kan gaan, maar als het maar zo snel mogelijk is. En dat brengt me bij vandaag. Een week voordat ik dus weer naar Nashville vlieg. Om te beginnen met een songwriting retreat in Tennessee. Wat dat inhoudt is dat we zangles krijgen. We gaan in groepjes elke dag een nummer schrijven. En aan het eind van de dag moet je dat nummer dan presenteren aan de rest van de groep. Dus dat is best wel een grote uitdaging. En ik heb er enorm veel zin in, maar ik vind het ook heel erg spannend. En ik ga jullie dus meenemen. Want voor Viva mag ik dus... vlogs maken om jullie te laten zien hoe dit avontuur eruit gaat zien en wat een songwriting retreat in Nashville inhoudt en de ups en downs van de komende 2 weken die ik daar zal doorbrengen. Dus ik hoop jullie te zien bij mijn volgende vlog, dan zal het zijn vanuit Nashville inmiddels. En tot die tijd kunnen jullie ook al mijn avonturen nog in de gaten houden op mijn social media. Die staan hieronder. En hopelijk tot ziens bij de volgende vlog voor Viva!